kijk naar boeien. Mijn naam is Paula en deze gang kennen jullie ondertussen wel al, want ik ben weer in het Limburgs Museum en ik word een beetje duizelig. Hier op de gang in de achterste zaal wordt op dit moment een nieuwe tentoonstelling gemaakt, genaamd de kunst van het verzamelen. Belangrijke objecten met mooie verhalen die het Limburgs Museum in de afgelopen 25 jaar verzameld heeft. Ik dacht, misschien is het leuk om jullie een keertje een beetje behind the scenes video te laten zien van hoe zo'n tentoonstelling nu gemaakt wordt. Dus we gaan eens even kijken. Let's go! Oh, kijk hoe cool dit is. Kijk hier maar uit. Tijdelijk gesloten. Ja, dan zijn ze dus druk bezig. Er hangt wel nog van alles. Nou, je komt hier dus binnen en je ziet al gelijk een filmpje van de directeur die je welkom heet in de tentoonstelling. En hier hoor je hem eigenlijk niet. Dus dan denk je, wat is die man aan het vertellen? Dat ziet er een beetje gek uit. Maar als je dus hieronder gaat staan, kijk wat er gebeurt. Dat gebeurt achter de schermen. Wat goed! Dit is dus gewoon een geluidsbox. Kijk hem dan. Objecten op te nemen of niet in de collectie. Dan snap je ook wat hij aan het vertellen is. Het materieel in eigen huis en extern op de rest. Er zit nou nog allemaal plastic omheen. Het gaat er straks af. Hey, en die kennen we. Dat is Benoit. Van het vorige filmpje van de zebrapaden. Als je die nog niet gezien hebt, linkje staat in de beschrijving. En wat ben je nou precies aan het doen? Nou, we hebben hier een afdeling ATH's, graficus. Dat vraag ik me dan wel af. Je ziet heel vaak die mensen met van die handschoentjes aan het werk, van die witte handschoenen. Ja. Hoeft dat hier dan niet bij? Nou, de originele werken natuurlijk wel. Dus als we die oppakken, dan hebben we handschoenen aan. Ja. Het is er ingelijst. Ja, er zit natuurlijk een lijst. Natuurlijk wel voorzichtig, maar ja, dat gaat zo. Dat hoeft niet inderdaad. En wat is nou jouw favoriete object? Nou, we staan hier bij het werk van ATH's. Ik vind wel in de tentoonstelling zijn Nino's een van de mooiere, interessantere onderdelen. Ja, het is heel ander werk wat we laten zien natuurlijk. Uiteraard. Niet voor niks. We hebben juist in de collectie gekeken wat er allemaal in zit en wat normaal niet snel iemand te zien krijgt. Ja. Werken lenen we wel eens uit een andere musea, maar ons museum laat heel de werken die hier staan normaliter niet zien. Ja. Dus we willen de bezoeker een kijkje geven in de breedte van de collecties. Kijk, heel erg leuk, dus zeker even komen. Hier zie je Teuntje. En Teuntje is de dochter van ATH's. En dit is echt vanuit haar perspectief, het haar verhaal erbij van waarom vind ik dit nou bijzondere objecten. Dus het zijn niet zomaar schilderijen die hier hangen, maar het zijn echte verhalen van de Limburgers zelf. En die dan een keuze hebben gemaakt wat zij het leukste object vinden. Dus dat vind ik wel heel erg tof, want dat heb ik vorige week natuurlijk ook zelf gedaan. Als je dat filmpje nog niet gezien hebt, check hem ook even. Linkje staat in de beschrijving, want dan laat ik je mijn favoriete objecten uit het Limburgs Museum zien. Ik ben natuurlijk nog niet zo'n bekende Limburger dat ik hier in de tentoonstelling mag hangen, maar misschien komt dat nog wel ooit een dag. Dan zijn ze dus druk bezig met het uitmeten en dat doen ze dus met behulp van die laser. Dus dat is super handig, want zoals je hier kan zien, komen dan alle schilderijen netjes recht houden. Je kunt ze precies gaatjes boren op de tekeningen van de laser. Dus dat is wel heel erg handig en ook wel fijn voor thuis, denk ik. Nou, en terecht. Sommige zijn wel een beetje creepy. Je moet wel voorzichtig zijn hier op zaal. Overal ladders en dingetjes. Niet onderdoor lopen, jongens, brengt ongeluk. Zoals je kunt zien staan er op die zakjes allemaal nummertjes. En dat zijn dus de vindplaatscodes, noem ik het maar even. Iedere archeoloog schrijft dus op waar die een object gevonden heeft. Want je moet wel weten waar het vandaan komt. En dat wordt dus ook gemarkeerd in een kaart. Dan worden die codes dus opgeschreven. En dan weet je precies van waar dat je welk object gevonden hebt. Dat is wel zo handig. Als ik mijn auto bijvoorbeeld ergens parkeer, dan zet ik ook altijd mijn locatiegegevens aan. En dan markeer ik even mijn plekje, zodat ik mijn auto altijd terug kan vinden. Dus ik denk dat dit een beetje hetzelfde principe is. Ik hoop dat jullie nu een beter beeld hebben kunnen krijgen van hoe zo'n tentoonstelling tot stand komt en hoe het gemaakt wordt. Doe even een duimpje omhoog als je het een leuke video vond. En vergeet ook zeker niet te abonneren op het kanaal van het Limburgs Museum. En dan hoop ik jullie volgende keer weer terug te zien bij een nieuwe boeien.
Doei!